Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De minister van Economische Ontwikkeling, Giselle McWilliam, is verbaasd over uitlatingen die de eigenaar van restaurant Zanzibar te Jan Tiel heeft gedaan. Volgens haar heeft de eigenaar laten weten niet gediend te zijn van controles door haar ministerie en het ministerie van Volksgezondheid. Zanzibar werd vorig weekend gecontroleerd en afgelopen weekend werd gekeken of het bedrijf de beloofde aanpassingen had verricht. Als de eigenaar denkt dat hij boven de controle staat, heeft hij het mis, aldus de minister. Ze gaf aan dat de controleurs gewoon doorgaan met hun werk en zich niet uit het veld laten slaan of laten intimideren. Zaterdagavond laat vond er op de Gozieweg een ernstig ongeluk plaats tussen 3 auto's. Een van de auto's die was betrokken bij het ongeluk vloog kort na de klap in brand. Omstanders wisten de chauffeur uit de brandende auto te halen. Zowel de chauffeur als de medepassagier raakten gewond. Beiden zijn naar het ziekenhuis gebracht door de ambulance. Een andere chauffeur die betrokken was bij het ongeluk ging er met zijn auto na de aanrijding direct vandoor en wordt nog gezocht door de politie. De politie heeft zaterdagavond een 17-jarige jongen aangehouden die vlak daarvoor een gewapende overval had gepleegd op een nummerkantoor. Die overval vond plaats op de Piscaderaweg. De jongen nam onder bedreiging van een pistool geld mee uit het kantoor. Daarna reed hij weg in een auto. De politie wist kort erop de auto tot stilstand te brengen en de jongen te arresteren. Ook de buit is in beslag genomen. Advocaat Lizaima da Costa Gomes heeft al meer dan een jaar geleden aangekaart dat er iets mis is met de hygiëne in de keuken van de gevangenis. Afgelopen week werd de gevangeniskeuken daadwerkelijk gesloten. Volgens de directeur van de gevangenis, Ernie Floran, is het zaterdag wel gelukt alle 500 gevangenen een gebruikelijke warme middagmaaltijd te geven. De dag ervoor, op vrijdag, lukte dat niet. Maar volgens Floran is hard gewerkt om te zorgen dat de gevangenen hun warme maaltijd gewoon weer konden krijgen. Sim, senhor. Nos pianos, nos alvos, nas forças e nos combaios. Sim, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor. Na 1,5 maand is het lichaam van de Curaçaose keeper Jairzinho Pieter gisteren aangekomen op Curaçao vanuit Haiti. In dat land overleed Pieter op 9 september onverwacht in zijn hotelkamer. Pieter was in Haiti als reservedoelman van het nationale voetbalteam van Curaçao. Op de luchthaven waren vrienden, familie en collega-voetballers aanwezig. Na de aankomst werd het lichaam van Pieter als eerbetoon door de straten van Curaçao rondgereden. Hij wordt later deze week begraven. De Fundación Wissi Marchena en omgeving heeft afgelopen weekend een journalistieke prijs uitgereikt aan extra-fotograaf Stanley Ignacio. Oud-minister-president Maria Liberia Peters kreeg de Integriteitsprijs Harold en Philo Silvano 2019. Beide prijzen zijn uitgereikt door bewoners van de wijken Wissi Marchena en omgeving. De Fortkerk vierde dit weekend haar 250-jarig bestaan. Dat deed het met concerten van 3 Curaçaose pianisten. Johnny Kleinmoedig, Rendel Korsen en Norman Moron. Norman Moron won eerder deze maand de Boelie van Leeuwenprijs 2019. De viering werd druk bezocht. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.